zelf hier in Rotterdam op de vandaag. En op dit moment staat het dieren. Met name natuurlijk bij onze Amerikaanse gasten, maar zeker ook bij een aantal Nederlandse teams. Maar wat is er mooier als je op locatie op dit niveau hier in de Drinkewoude komt. Gisteravond hebben ze de testrun gemaakt. Daarna zijn er niet volop gedaan, maar daarna wel de nodige afstellingen. Met name aan het brandstofsysteem veranderd. Kortom, we rijden hier bij een andere temperatuur, we rijden hier bij een ander zeeniveau. Kortom, dat zijn alle afstellingen die